Wat is de bietencampagne? Ja, suikerbieten laden voor de fabriek in Grens. En waarom nemen ze dat de bietencampagne? Omdat het suikerbieten. Ja, dat is de bietencampagne. Dat had al zo west. Ja. Ja, daar ben ik gewoon nu het programma aan het zien. Die kennen dat begrip zelfs net. Nee, nou ja, iedereen weet wel, als je suiker, ja, de meesten weten net wat suikerwaai komt. Dat weten ze net. Ja, en dat groeit je bij deze boeren op het loon. Dat is suikerbiet. Ja. Ja, want als ik suiker in de koffie doe, dan teken ik net aan jou in een kraan. Nee. Maar die geeft nog heel wat vragen, voordat het je luidt, hè. Laten we deze klein maken, maak die daai, en dan werden de bieten zitten, met hele liter ronde pilsjes. En dan wordt het hele simmer, dan groeien ze lekker. En dan wordt het rood jasmus. En nu wordt het tijd voor jou om in actie te komen. Ja. Hoe druk ga je het? Behoorlijk druk hebben we het. Ja, we maken per week maar weer een liedje 400 vrachten, 450, 400 vrachten maar er elke week heen gebracht worden. Dat... En doe je dat alleen? Nee, maar mijn zoon, hè. Maar ja. Hoe heb je daar al liggen dan? Ja, dat weet ik niet, ik ben er nog niet. Maar we zijn in aan het filmen, we bellen straks weer even. Oké, nee, dat is goed. Yo! Dat wie net een Fries die stond aan de telefoon hier. Dus... Nee, dat wie een Grenslander, ja klopt. Ja, Want je maakt het paard dus ik naar wezen. ja, zeker. Ja, het in mijn krijgwet, ja, verschillende plakken natuurlijk waar je dan komen. Die ene keer, ja, vol die kant om en dan leeg die kant om, zodat ze ook gewoon net voorbij komen natuurlijk op Ouderbeldiek en alles waar het smel en krap is. Dan rijden ze in een rondje. Hoe best is ze inrollen? Want ja, die haai doet het dus. Ja, nou, dat is een lang verhaal. Dat heb ik vroeger altijd allemaal mooi, als lief jonkje. En dan zie ik je achter de stoel en dan weet ik, nou, meestal elke sneur mooi. Ja. En als ze nou naar zo'n peerbak vol erop gooien, wat net mocht eigenlijk, maar ja, dat doe je dan toch. En zei dat een beetje kwam. En ben je in beiden nou echt heel erg bewust van het product zoeker? Dus die hebben ze net besteld. Nee. Nee. Het is een beste inkomstenbron voor je, lijkt het mij. Ja. Ja, dat is een mooie instraaien. Zeker. Ja, maar ja, je maakt wel altijd, hè. En daar is je de meest natuurlijk net bestel. Want ja, als gewoon juist die zei van op sneu niet maar ze aan het werk. Ja, ik ben aan het werk. En dat weet je van tevoren. Oren kunnen het net vaststellen, maar ja. Wij zijn toch zo gek om dat te doen. Want dat doen je het wel wat invloed op je sociale leven. Ja. Oh. De vrouw die zei wel eens, als het gebeurd is, heen gevlaagd uit. Ja, het is mooi dat het begint, maar het is echt wel mooi dat het eindigt.